2 dagen staat het vakmanschap centraal tijdens het ambachtelijk weekend. Op veel plaatsen in Hoogst-Vlaanderen en in het Waasland laten ambachtslieden hun passie zien. Bezoekers kunnen proeven, kijken en ideeën opdoen om het zelf te proberen. Wij staan hier bij Hof van Kessel, waar we starten met ons rondje ambachtelijk weekend. Sjaak, we staan hier bij jou in de hangar. Vertel eens, wat kunnen we zien vanmiddag? Heel veel kraampjes, meer dan vorig jaar. Naar aanleiding dat er vorig jaar, ik denk er 15-tal waren, zijn er van het jaar 18-tal. En daar hebben er ook nog mensen aangemeld voor morgen ook nog erbij te komen. En de mensen vinden het heel gezellig en allerlei ambachtelijke producten. En de bierbrouwers staan er ook bij. En kijk maar rond wat er allemaal te zien is. Ja, nu is het opzij koffie drinken. Vorig jaar was dat in het midden, weet ik nog wel. Klopt. En dat komt omdat er hier nou de kraampjes bijgekomen zijn. Hebben we gezegd als de mensen aan je nas kunnen koffie drinken, hebben ze daar ook weer meer ruimte. En hier ook meer ruimte voor de standjes te zetten. Ja. Laat ze maar komen. Ja, Oké, succes. Dank u wel. Lily, we staan hier bij jouw schilderijen. Wat is er weer zo vernieuwend aan dit jaar? Nou, echt vernieuwend is het niet. Het zijn wel nieuwe schilderijen. Behalve deze hier achter mij. Die is een paar jaar oud. Maar ik probeer ieder jaar toch wel een aantal schilderijen nieuw te maken. Ja, een beetje afwisselend. Een beetje met mixed media. Dat wil zeggen dat er naast de acrylverf die ik gebruik, dat er ook bijvoorbeeld karton of zand. Dit is bijvoorbeeld één waar zand in zit, gebruikt worden. Dus dat is een beetje mijn stijl. Okay. Dus. Bij akte. Dankjewel. Lia, het ambachtelijk weekend is weer van start gegaan. Ja, dat klopt. Ja? Beetje zin in? Ja, wel zin in. Het was weer even aanpoten om alles weer op zijn plek te krijgen. Maar we zijn weer van start en het is vanaf het begin af aan meteen gezellig. Ja, en ook weer om weer alles te bakken zien. We zijn heel de week met 30 graden zijn we aan het bakken geweest. Dus het was af en toe wel even zweet afvegen, maar het staat weer klaar. We gaan een kijkje nemen. Merci. Veel plezier. Chino, je staat weer bij de drank, ja? Ja. Wat heb je allemaal op sterk water staan? Ik heb hier met die Mocello op sterk water staan. Ik heb allemaal fruit uit onze tuinen heb ik op sterk water staan. En ik heb natuurlijk de bloemetjes van het voorjaar op het sterk water staan. Straks gaan we dat afmaken, gaan we dat filteren en dan hebben we een lekker likeurtje wat iedereen wel lekker vindt. Ja, ja. En je vindt dat of je koopt dat, de fruit? Wij gaan heerlijk hier in de omgeving in Hulst gaan we de polders in. Want Hulst is rijkelijk aan de mispels, de vlierbloesems, de besjes overal. Dus ja, die gaan we zelf plukken in de polder. Oké, nou we gaan eens even proeven zeker? We gaan proeven. Oh ja, oké, dat is goed. Proost. Mevrouw, ben u geïnteresseerd in iets? Ja, natuurlijk. Over het hele proces vind ik prachtig. Consumptie vind ik als final van de productie ook iets leuk om te doen samen met een goede gezelschap. En dat is een zeer mooie manier om de fruit te verwerken in iets zeer leuk. Als je zelf fruitbomen thuis hebt, dan kun je mooie likeuren van maken. Maar je hebt heel veel boeren die appels hebben en van alle andere soorten waar zogezegd in de supermarkten niet terechtkomen. Dus we kunnen helpen met de korte ketel te helpen en in de handen te nemen voor alcohol te maken. Dat is weer een nieuwe hobby dan? Oh ja, zeker. Ik doe dat zo half amateuristisch. Ik ben al bezig, maar hier kom ik terecht bij de echt professionals. Hè? Misschien. Tot ziens en succes. Tot ziens dan. Hè? Dank je. We
We staan hier bij het Melkhuisje, hier op Tyrolen. En we gaan eens even kijken wat er hier allemaal te zien is tijdens het ambachtelijk weekend. Dames, lekker aan een ijsje? Heerlijk. Ja? Wat voor smaak? Echt kokos. Kokos. Echt super. Ja. En wat hebben u voor smaak? Chocola. Ik hou van chocolade. Ja? En ja, had u nog meer bedrijven bezoeken die aan meedoen aan het ambachtelijk weekend? Morgen misschien naar het Vlasgurke. Ah ja, Ja, op Koewacht. Koacht. Ja. En doet u dit wij meer? Ja, tuurlijk. Hé? Van de uitjes. Ja, zeker. En groot gelijk. Lekker genieten. Smakelijk verder. We zijn, dankjewel. John, we zijn hier bij jou op het erf. Dat heb je ook weer beschikbaar gesteld. Ja, klopt. Het is weer een ambachtelijk weekend, hè? Ja. Zoals we ieder jaar eigenlijk ons erf openstellen voor mensen die een hobby hebben en die dat graag willen tonen aan andere mensen. En hoeveelste jaar doen jullie mee? Oei, 15 jaar of misschien nog wel langer. Ik zou het niet weten. Zijn er nou ook nieuwe mensen bijgekomen? Nieuwe... Ja, we hebben toch altijd weer een aantal die weer nieuw zijn, ja. Dus zijn we altijd weer blij mee. Ja. En ze staan ook in de schuur? Of waar staan ze allemaal? De meeste staan buiten. Een aantal willen in de schuur. Die hebben ook gezien hun hobby. Is het makkelijker om een beetje windvrij te staan, laat ik het zo zeggen. En die willen vaak in de schuur. Ja, die jij tussen de koeien gezet? Nou, nee. Dat is, dat kunnen we beter niet doen. Nee, gewoon in de werktuigenschuur. Daar kunnen ze... Tussen de balen strooi? Ja, dat is een beetje wel. Ja. Super, heel veel succes nog. Ja, dank je. Mevrouw, lekker ijsje? Ja, heerlijk. Ja, wat voor smaak heb je? Nee, ik hoef niet te lekker. Nee, dat doe ik niet. Nee. Hij is lekker hoor. Nee. Ik heb aardbeien. Oh, serieus? Ja. Kan je het zien? Ja. Heerlijk. En had u verder nog iets bezoeken? Jawel, ik ben geïnteresseerd in alles. Oh, serieus? Ja, alle creativiteit. Ik vind het geweldig. Doe je zelf ook iets? Ja, ik doe van alles. Ja, wat? Keramieken gedaan. Schilderen gedaan. Ik kwam een kaasboer tegen, die heb je misschien al gezien. Nee, die hebben we nog niet gezien. Nee, die staat hier niet, maar die staat op een andere plaats. Ja. En die zei, ik geef geen workshops meer, maar ik zeg, ik wil toch graag leren. Eer dat ik naar huis ging, zei hij, hier heb je mijn kaartje, bel me maar eens. Oké. Dus ik ga nog Ook leuter. kaas maken. Nou, heel leuter. Ik heb allemaal leuke dingen. Lekker maar verder, hè, want anders dan druppen het allemaal op de grond. Als moet je meehelpen. Hey, bedankt hè. Zie je? Het is mooi om te zien hoe ook tradities springlevend kunnen blijven. Het ambachtelijk weekend dat trok weer veel bekijks op meerdere locaties. Het is weer een mooie editie van dit evenement en zeker iets om in stand te houden.